Meneer nou te kom. Kijk, hulle Mors, maar hier zo julle dan gaan ek 'n partytjie word. hier zo die ander het gestaan in daai jare. Ek het my daar die hoofd in die boek ding. Koöperatie my nie betaal nie. Hy het in die koöperatie nou julle hoe sê die ou vir my? Jy versaag jy daar by 3 uur kunt, die halfvol sleepbaar met milies van my verlof. Moet die vraag ek heb het helemaal maar uitgesproken, eigenlijk ik zeg nou, wat vertel je? Ik zeg, hij zegt van wat je alles voor zegt. Ja. Hij is ook niet bang. Ventura. Ja. Ek wil daarmee doen. Dat daai kant is. Ja, 2 jaar. Ja, ek het hulle spel gesien. Die kan so baie kant toe. Dit is so. Hoekom vat jy nie na toe? Die media. Ja. Corito brood. Toen keek ik het plan doen, zo bij Ramshout en ik keer alles goed. Dat is contract. Alles wordt op mijn naam gegeven. Ja. Wanneer is het? Ik wil wel uitgeven. Dus er zijn allerlei problemen van leven hier bij hoe is het schil en blitsen? Dat is heel dik van mij. Well, you want to take it. No, that's it, right? Very good, Harry. Café, Pieter Brown. Kijk, wat jou vragen. Ja, mooi, mooi. Ja,
schitter onder zijn kant. Maar nee, had hem net op een mooie manier. Ik heb daar een strand voor. Ja, dat is daar zie je nog niet als daar komen, mag je niet daar toen weet vergeet je, en daar is wel even van werken in 1980. Maar je examen hier naar Easy op de avond te doen. Als het niet, ik wil een beetje in de kant. Morgen. Als je ook wel even bij regen houdt, moet je iets te doen. Maar je moet bij de achterdeur. Gaan dan achterdeur. Wat het nou voor? Ja, vertel je niet. Ja. Nee, maar ik zeg niet. Ik heb de jaren toen jullie gedacht dat jullie het geld, jullie het geld voor die kar waren. Ja. Afgedelen bij die kid. Ja, toen nou voor. Zeg je weer, maar ik heb net zien. Ik ben niet hier in geld voor die vrienden. Ja. Ja. Ik kan grens creëren. Als je geld daar hoeveel voor besteedt, geld voor die achterdeur uitgaan. Ja, mijn baas zei altijd geld wat krom is, maar krijg het bederf niet wat op is. Ik zie je maar rijden, hoe lekker moet dat niet zijn. Ja. Niet beginnen. Daar is wel voor missen als ik op die gijs zit. Wat is met jou? Ik ga goed danken. Ja, ik kan je wel dan bij de karren plaats moeten brengen. Dan zit je niet voor, dan zit je niet aan. Je zit erover. Ja, ik heb het wel lekker weer. Die mooi, ik kom er niet zo samen. Ik ben de mannen. Als je daar naar je opvat wordt, maak je niet bestellen. Nee. Voor de andere. Nee. Dat soort dingen. Ja. Vraag je weer. Ik wil een dam omzetten. Als jij het er niet vertelt, dan moet je winnen. Ja. Weet je dat Johan ook aan het moeten doen? Het ziet zo bij ons. Hier zit er ook op. Daar is het.
als dit nou komt Daisy, die achterwand. Je hebt zij doen junior en senior. En kom maar eten. Kom maar eten. Hoe heet je? Kom maar eten. Ja. Zo krijg je nog van het goed. Zeg je vrouw, krijg je nooit die mensen aan. Je bent uit foto wat lekker. Beri so na ko magdaro temp pero ay say na ako. Yung ko dilo dito. Dilo ko ko. Ay kaya ito dito sa plan ko yung pa ko dito dito.
bellen aan. Ja. En ook veel net op een overval. Ja, want dat kan er niet voor. Meer op iets in het jaar. Je moet het gewoon. Ja. Ik kan al je rijden aan op die veel pas mijn kamer.
Yan. Yeah.